Er staat ergens geschreven, veel laatsten zullen de eersten zijn. Ja. En dat geldt voor jou ook heel bijzonder, want jij behoort tot een groep mensen die eigenlijk als eerste in deze nieuwe verbouwde Vegelingwijk konden gaan wonen. Ja. En nou, daar willen we graag vanmiddag wat van zien, van die heel verbouwde Vegelingwijk. Want daar is heel veel over gesproken. En ik zou zeggen, laat ons eens wat moois zien van deze wijk. Vertel maar. Nou, we staan hier van mijn huis. Ik ben net een van de eersten die erin kwam is te wennen. En ik denk dat ik een van de, nou ja, een van de laatsten, waar ik opbouwd hier naar deze kant. Argument voor u is geweest, omdat het een vrij royale huizen bent, 3 verdiepingen en er zit ik nog een garage onder. We staan hier aan de achterkant van de huizen, daar ben je 2 riegels mooi van die huizen, mooi van de garages. En voor de rest is het binnen huizen, nou ja, binnen ze 2 verdiepingen, binnen nog de hele tijd echt royale huizen en huizen met een tuin. Wij hadden dus geen tuin. Kun je ook nog een klein beetje beeldschets van hoe die straten er voorheen uitzagen? Nou, als ik nou eerlijk ben, dan denk ik, ik zou wel zijn, ik meen dat het haast wel tot aan de tolste vegeling dwarsstreed. En nou ook het Safia net wie, maar dat is dan niet mijn perceptie. Want in mijn studententijd had ik nog een tijdje op een kamer zitten. In een van die huisjes van de Vegelingbuurtje. Dat wien, ik heb HLS zitten, heb lampenskwallen. En daar wien dus oude die hien dus voor hun been, die hier in deze buurt, die huisjes ja, dat gebeurde heel veel, ja. Kennissen van mij ga je winnen, hè? Wie relatief duurt keer om huis te keer. Maar ja, goed, de buurt die waar wel heel iets minder. En dat wie bekend vriendin van mij die direct winnen, nou die kon je eigenlijk haast net hier meer bij. Dus Safir, die had het toen op een gegeven moment. Die is hier bij gaan. En goed, maar dat was bouwd. Qua architectuur vond ik het interessant. Dat verhaal van dat het een milieuvriendelijk huis is. He, want wij hellen de warmte uit de grond bij behulp van een warmtepomp. We hadden geen gasaansluiting. Had eigenlijk tot consequentie dat wij in dit grote huis een elektriciteitsrekening van €100 in de maand hadden. Dat doen we alles dus mooi. Dat sprutst mij aan. De indeling van het huis sprutst mij aan. Het enige wat voor u toch wel een beetje een gok is, je weet het natuurlijk net hoe zij iets uitpakken gaat. Want het wie nou zeg maar rustig en zeker op het eind een poer minder buurt werd. En hier is dus een blokje van nou zeg maar een 114 huizen is hier nijbouwd. Nou, kleer, dat ziet er keurig en netjes uit, maar de wiek eromheen is nou heel de wiek die eromheen is. De schil is nog steeds hetzelfde. Is hetzelfde. En dus dat bleef dus over. Dat wie de enige gok. Maar ik vond het aan de andere kant ik nog wel een redelijk calculeerde gok. Toen wij dit kochten, want het idee van de Vegelingbuurt wie, wij zetten er huizen bij del en de mensen die er vroeger in winnen hadden, die krijgen de mogelijkheid om bij waarom te komen. Dus die huizen die wien te keer of te hier. Dit hoe zei wie te keer of te hier. Ja. Wie ik kon hier, ik kon keer. Ja. En nou goed, wij hadden dus kocht. En, maar toen ik het kocht, toen zei de man die het de boel opleverde, nou, hij zei van die 114 huizen, daar ben meer dan 110 ben er al van verkocht. Hè? Nou, als je dat had, stuk vertrouwen. Dat had maar dat had ik geen invloed voor zelf. Tuurlijk. Een huiseigenaar is een oornien als een huishuurder. Ja. Een huiseigenaar die had meer verantwoordelijkheid voor zijn eigen huis. Maar twee, die had veel een grotere verantwoordelijkheid voor de leefbaarheid van de buurt. Van zijn eigen om jou. Ja. En daardoor. Nou ja, goed. En ik ken ik net al zeggen, ik bedoel, wij ben ik geen zeikertje, dat maak ik daar aan, want er is wel eens wat. Zelfs, er is overal wel eens een keer wat. Ja. Maar nee, het voldoet u prima. En ik had dan, ik had een jonkje van, Ivar is 8 nou. Toen die wie 6, toen die kwam te winnen, nou ja, die skopieerde dik op. Ja, fantastisch. En we zeggen het nou net, maar ik denk dat we daar wat doen en je bent ik al je bent. Er is wel een ploeg van wel, ik denk haast wel 10 ben. En dat dan wel wat varieert in leeftijd, zeg maar van nieren fjouwen dan nieren stolpen. Maar wat je dus boatert. En nou, dat maakt het eigenlijk ook. Dat is zullen we de kant op? We kennen ze even. Dit zijn dus de relatief geruste huizen ben dit. Maar we gaan even bij de porkerij, jongens, op de voorkant.